Om 9 uur jongs waard er bij het huis onder Venne aanbellen. Door de bewoner Ierpendier kwamen 4 oervallers met een wapen het huis in. Daarbij wie in elk geval ook een vrouw. Zij dwongen de man naar boppen te gaan. Daar is de man mishandelen en voor de rest versboen. En de meesten die eerst hield. Nou, even letten, er waren meer meesten in de wenning. Er waren nog een stuk of 4 andere meesten in de wenning. Die waren toch de oervallers die inmiddels steun kregen hier van nog een paar andere meesten. Die ben naar een oorkamerke gedirigeerd en daar ben ze in van een beetje verjet door de meesten. En mooi de dwang om hield al wat in. De dierders gaan peeroeren in het huis West. Het is nog net duidelijk wat de krijgmijnaam is. De oervallen waren doch denken aan recente orenwapenoerval in Friesland. Maar nevens de politie is er op het stuit geen reden om te denken dat er een verband is. Hier in Ljouwtjoen hebben we een paar gewapende oervallen waar ik broek maken is van een mogelijke vuurwapen. Ja, daar we praten om meestal met een Oost-Europees accent, Oost-Europees uiterlijk. Ja, in dit geval hebben we toch meestal een oorsignalement. We praten hier echt over bruine eren en een getinte huidskleur. De slachtoffers, die tek een horecazaak in het dorp hebben, binnen het bod van de kaart trof wat er al gebeurd is. Ze willen daarom ook net voor de camera reageren. De politie had juist nog 2 vertochten van 18 en 27 hier in de buurt van het dorp aanhouden kennen. En denkt in kwatten meer aanhoudingsdwaan te kennen.